Espíritu no de geest si kan je niet vullen dos vida. Als je twee verschillende levens leidt. Dos beker. Dat je uit twee bekers drinkt. Juan capítulo 4, la historia de una mujer samaritana que topa con Jesús en el pozo. Van de Samaritaanse vrouw die Jezus ontmoet bij de put. Drie, vier weken geleden hebben we het gelezen. Afgelopen weken hebben we een aantal versen voorgenomen. Maar weet je dat het woord van God rijk is? Want ik kan het vandaag nogmaals lezen en je leert iets nieuws. Want afgelopen week toen ik aan het praten was. Of, si, Espíritu Santo bisa el pueblo. En zei de Heilige Geest, ze kunnen niet van twee putten drinken. Het werd afgelopen week genoemd. Vaak noteer je iets dat je heeft aangesproken, maar wanneer je aan het praten bent, dan raakt iets je aan. En het blijft hangen. En toen ik heb bezig ons... En het zegt ons dat als wij vooruit willen in het leven, panos por prosperar, zodat wij kunnen verspoeden, panos por vivir lo cual él llama nos para nos ta, om te kunnen worden wat hij ons geroepen heeft om te zijn, nos no po bebe dos glas de agua. Kunnen we niet uit twee verschillende glazen water drinken. Da un agua nos po bebe fuije. We kunnen maar uit één water drinken. Nos meses coge. We moeten kiezen uit wat wij gaan drinken. En vanochtend is een ochtend om te kiezen voor Jezus. Vanochtend is een ochtend om ja tegen de Heer Jezus te zeggen. Ik heb het niet over ja dat je Jezus aanneemt. Je hebt hem al aangenomen. Nou heb ik het over de ja die hem toelaat. Forma abo. Om jou te vormen. Dirigi abo. Jou te leiden. Hasikuba mane ekier. Om met jou te doen zoals hij dat no wil. Manera bokier. Niet zoals jij dat wil. Pues en versículo 3 de Juan capítulo 4. Nou in vers hoofdstuk 4 vers 13. Eta bisa. Jesús a contesta y avise. Quien ku bebe die agua aquí lo volve haya set. Maar quien ku bebe die agua ku ami lo dune, lo no haya sed nunca. Maar e agua ku ami lo dune, lo bira denje, un fuente di agua ku ta brota pa vida eterno. Jezus antwoordde, wie van het water uit deze put drinkt, krijgt weer dorst. Maar wie van het water drinkt dat ik hem geef, zal nooit meer dorst krijgen. Dat water zal in hem als een fontein worden waar eeuwig leven voortkomt. Que men tin dos agua. Dus er zijn twee wateren. Bisa tin dos agua. Bisende bandibo ta dos agua tin. Zeg tegen de persoon naast je, er zijn twee wateren. Si. Bo po bebe spa o bo bebe aqua electra. Je kunt spawater drinken dos agua tin. Tapwater drinken. Er zijn twee soorten dos water. Dos sortes di agua. Twee soorten water. E agua aquí en la visa. Hij zei, dit water hier. Ante algo a mi poduna abo. En het water dat ik jou kan geven. Awo es un aquí. Nou, dit water. Es aquí de traición, el trickje cos. Dit is het bedrog. E algo ta aquí ta bodilante turdia. Het water dat hier is, staat altijd voor. Bopo llega si trup, baie awa, ate. Je kunt zo draaien en het water is er. Bote llega mishi baie awa. Je raakt het aan en het is voor je. Het is er om te pakken. Maar het andere water. Je moet dan bij mij komen zodat ik het aan jou geef. En wanneer je bij mij komt. Dan gebeuren er dingen. Wat gebeurt er? Zie je, deze vrouw kwam bij Jezus. En wat was er gebeurd? Want die vrouw is slim. Die vrouw wil niet meer dorst hebben. Deze vrouw wil het water hebben die Jezus haar kan geven. In de versículo 5, en bij vers 15 zegt. Señor, doname e agua aquí, pa mi no haya sed, y pa mi no timester de bin, te aquí nan,
pasaka awa. Ke mensen bot yung awa asinabong name awor. Dus als je zulk goed water hebt, geef het me nu. Name awor. Geef het me nu. No, mi no mensen bij kaas bij pense bimbek. No, ik hoef niet naar huis te gaan om name awor, mi kere. Ik geef het me nu. Ik wil het. En ik denk elk een van ons zou hetzelfde hebben gezegd. En zeggen ze, een water hier is waar je weer dorstig van wordt. Maar ik heb een ander soort water waar je van drinkt en je nooit meer dorstig zal zijn. Waarvoor zou je kiezen? Voor degene waar je nooit meer dorstig van zult worden. Maar om van deze te kunnen drinken, is er een klein probleem. Ik moet het jou geven. Ik wil niet moeilijk met je doen. Ik wil je ook niet plagen. Ik heb het. Het is niet zomaar gegoten in een put. Het is geen water dat men gemaakt heeft. Het zijn mensen die gegraven hebben. Het is water dat uit mij voortvloeit. Het water komt uit mijn binnenste naar jou toe. Het is niet goedkoop. Dit water is bloed vooruitgestort zodat het naar jou toe gloria. Om jou dit water te kunnen geven, moest ik uit mijn glorie stappen. Ik moest de hemelen, mijn vaders huis achterlaten. Om zoals mens te kunnen worden. Om tussen jullie te lopen. En denk je dat ik dat in een put gooi, zo wanneer jij zin hebt en om te komen drinken? Denk je dat ik dat goedkoop euro's verkoop? Dit water is betaald met bloed. Awa aki kulobo bebe DJ. Dit water waarvan je Jesus drinken, cruz pe. Is Jezus voor aan het kruis gestorven. Kom bota kere ku abota yega iglesia ora boke, konku boke, anto bimbebe awa DJ. Hoe denk je dan dat je naar de dienst komt wanneer je wilt, hoe je wilt en drinkt wanneer jij dat wilt? Kom bota kere bota fornica. Hoe denk je dan dat je over dat adultera, onrein leeft, ganja, overspel horta, leeft, lief, mata, steelt en dood. En to bebeje awa aki ku ami timpa dunabu. En dan van het water no. Heb om jou. Wat een granki buka. Je hebt het helemaal verkeerd. Si boke awa ki, als je dit water wilt, botin quasi algo. Moet je wat voor doen. Wat ik bin sekami. Je moet bij mij komen. Wat ik bin sekami. Je moet bij mij komen. Bonogustami? Je houdt niet van mij. Bonpoye mi awa. Dan kan je mijn water niet krijgen. Bebe bo pos numa? Drink maar uit je eigen put. Bebe bo pos op je tempo kaba toch? Je hebt al lang uitgedronken of niet? Bapur bari bo mes op je tempo toch? Je hebt het al in eigen krachten geprobeerd of niet? Bapur bo diferente hombre toch? Je hebt het met verschillende mannen geprobeerd. Bapur bo diferente mujer toch? Je hebt met verschillende vrouwen uitprobeerd. Bapur bo droga toch? Je hebt dan de drugs uitprobeerd. Sigipurba. Probeer het maar verder. Sigi purba. Ga dan maar door. Pero si boke, maar als je wil. Amitie awa. Dan heb ik het waar. Kuta dunabu bida. Die jouw leven. Kun nunca mas lo botin se. Dat je nooit meer dorstig zult zijn. Pero botigo bin se kami. Maar je moet bij mij komen. Anto orobo bin se kami. En wanneer je bij mij komt. Kita pasa. Wat gebeurt er dan? In versículo 16. In vers 6. Jesus abise. Bai yama bo esposo bin aki ate e problema start. En Jezus zei, ga uw man eens halen. En hier begint het probleem. Je kan niet bij mij komen. En dan ga ik spelletjes met jou spelen. Ik weet dat je in de zonde bent. Dus als je bij mij wil komen. Moeten we even serious talk hebben. Moeten we zonde exponeren. Nos tengo sake pika fo. Er zijn mensen dan, daarom zijn er veel mensen die het water willen, maar Jezus niet. Ze willen een fijn leven, maar ze willen niet veranderen. Dankje bij iglesia ja domingo, aleluya, gloria a Dios. Ze willen zondag naar de dienst komen en gloria, aleluya. Jaluna bo mama. En dat. Want ze willen wel water hebben. Maar ze willen Christus niet hebben. Wanneer je Christus wil. Zegt dat die man daar die je hebt. Is niet van jou. Laat hem. Die vrouw die je daar hebt. Is niet van jou. Laat haar. Dat waar je, hoe je praat. Je lief. Praat het niet.
At the koning, nos gusta nang. Wij houden niet van dit soort dingen. Nos gusta en de bisanos, Dios te bong. We vinden het fijn als Dios mensen tegen ons zeggen, God halleluja. Dios te bendicion abu. Woo! God gaat je zien. Candela. Wow, vuur. Nyung candela rumang salifipika. Geen enkele vuur. Salifipika pe candela bobing. Kom uit de zon. Salifipida impuru. Kom uit het onrein leven. Dan komt het vuur. Spiritu tabing. Dan komt de geest. Spiritu no poyenabu. De geest kan je biba niet vullen. Den dos bida. Als je twee verschillende levens leidt. Dos beker. Dat je uit twee bekers drinkt. Skohe awe kiboke bebe rumang. Kies vandaag waaruit je wil drinken. Se bota bebe saya o bota bebe saki. Of je drinkt die of kutursu die. Kachi kachi nanga ding. Met alle troep erin. Awe Jesus te bisabu. Vandaag zegt Jezus tegen jou. Beslis. DCD. Beslis. DCD. Beslis. Awe. Vandaag. Ken lobo sirvi. Wie je dient. Dios no trece nos familia tekinang. God heeft ons gezin niet helemaal hier naartoe gebracht. Panos hasi hende contento. Om mensen een beetje happy te maken. Bote kere Jesus abine pos pese mue contento. Denk je dat Jezus tot de put kwam om deze vrouw een beetje blij te El maken? Elabine pese mue liber. Hij is gekomen om deze vrouw vrij Anto te maken. Anto oro bote liber. En wanneer je vrij bent. Automaticamente bote feliz. Ben je automatisch blij. Pero pa bobine liber. Maar om vrij te kunnen zijn. Om mensen accepteren. Pica, moet je arrepentir di pica, moet je aannemen dat je hebt gezonden, berouw hebben en van het water drinken. In Joshua capitolo 24, e buki di Josué. Laten we naar Joshua gaan, hoofdstuk 24. Capitolo 24. Et abisa, pesei anto, teme Señor y sirvié, cu sinceridad y den verdad. I pone un banda e Dios nan kuboso tata nan tabata sirbi na e otro banda di riu Efrates ina Egipto i sirbi Señor i si ta agradabel den boso bista pa sirbi Señor skohe i si ta desagradabel den boso bista pa sirbi Señor skohe pa boso mes awe kende boso lo sirbi sea e Dios nan kuboso tata nan tabata sirbi kual nan tabata ne otro banda di riu Efrates. Of e Dios nang die amoreyo nang denkende nang tera boso abiba mapaloketa ami imikas nos lo sirbi Señor. Heb daarom diep ontzag voor de Heere en dien hem oprecht en trouw. Doe de afgodsbeelden die uw voorouders aan de Eufraat in de Egypte vereerden voor altijd weg. Aanbid alleen de Heere. Maar als u de Heere niet wilt gehoorzamen, besluit dan vandaag nog wie u wel wilt gehoorzamen. Zullen dat de goden van uw voorouders aan de overzijde van de Eufraat zijn, of de goden van de Amorieten in dit land? Maar ik en mijn gezin, wij zullen de Heere dienen. Ami y mi cas, nos lo sirvi, Señor. Ik en mijn gezin zullen de Heere dienen. Ami y mi cas, nos lo sirvi, Señor. Maar ik en mijn gezin. Het is een persoonlijke beslissing. Het is een beslissing dat jij moet nemen. Het is een beslissing dat wat wil je doen? Het is toch jouw leven? Niemand kan je forceren. Niemand kan je dwingen. Jij moet beslissen. Wat je met je leven gaat doen. Het is in jouw handen en alleen maar in jouw handen. Niemand kan dit voor je beslissen. Ik kan het uitroepen, uitschrijven, al mijn ingewanden uit. Als jij niet beslist. En nota cambia nada de bobida. Verandert het niets in jouw leven. Hier zei hij tegen hun. Peseanto teme Señor. E promeco que te bisanang. Que te bisanang. Teme Señor. Heb ontzag voor de Heere. Teme Señor. Heb ontzag, vrees de Heer. Wat zeg je temor, man? Weet je wat vrees is? Pabotin respect. Het betekent om ontzag te reverentia. Hebben. Eerbied. Pabota delicado, cuidado, kibota hasi, kibota papi, kibota bisa. Dat je heel. Pasobota consciente cu Dios. Tabo Dios. Dat je gevoelig omgaat met de dingen van God. Het is escuchabo.
Vreze God doet je stoppen en dat je zegt, Heer, vergeef me. Wanneer je het slecht wil praten over een broer of een zuster. Zelfs als ze jou gefaald hebben. Zelfs als ze je gefaald hebben. Let op hoe je over ze praat. Pasora abo akuse, bapone bo mesri bestul di Dios. Beschuldig ze niet, wanneer je dat doet, dan ga je op de stoel van God zitten. Americano, the only God can judge me. De Amerikaan zei, alleen de Heere kan mij oordelen. Only God can judge me. En vaak zegt de jeugd, panambi di porcaria. En terwijl ze een onrein leven leiden. Only God can judge you. Alleen God kan je oordelen. Anto kidope juicio no bien walkie ribabo. En pas op dat die oordeel niet op je komt. Bocaminda. Maak je wegen recht. Cambia bobida. Verander je leven. Pone pica umbanda. Zet zonde opzij. Iba santo. Leef heilig. Dios ting mas pahabo kubo mes po machinabo mes. God heeft meer voor je dan je kunt voorstellen. Er is een roeping in je leven. Er is een doel voor jou. Er is iets waarvoor God jou geschapen heeft. Alleen jij kan het doen, broeder Anthony. Er is niemand anders die kan doen wat jou... Wat God weggelegd heeft dat jij gaat doen. We zijn allemaal uniek geschapen. Romanen, Antianen... Familie nan. Broeders en zusters, Antillianen. We zijn niet naar dit land gekomen om bedelaars te worden. We zijn niet naar dit land gekomen zodat ze ons onderdrukt houden in de schuldsanering. We zijn niet naar dit land gekomen om uitkering te ontvangen. We zijn naar dit land toegekomen als je het niet weet om Christus te brengen, om het evangelie te brengen. Het is een natie die zijn rug heeft toegekeerd naar God. Donderdag waren we in de straat. De evangelisa, partiendo folder, moviendo. Folders aan het uitdelen. Ita triste pa miracula, desta bisabo e vai fijaki. En het is heel diep triest om te zien dat de Nederland zegt, ga weg van hier, ik wil niet praten. Non che tende mas. Ze willen niet meer horen. E paese che tende in decadencia profundo. Dit land is in een diepe afgrond. A uno to solamente holandes. Het is niet alleen de Nederlander. Non to solamente nang. Het is niet hun alleen. Los yuna di terra tambe. Nantambe tabisanos. Zij zeggen ook tegen ons. Los no te interesa. We zijn niet geïnteresseerd. Paso nabira meskos ke holandes nang. Omdat ze hetzelfde zijn geworden als de Nederlanders. Nabira sin vergüenza. Nos mesetim passion romana. We moeten passie hebben, broeders en zusters. Salva alma nam pa Cristo. Om zielen te winnen voor Christus. Nos mesetim passion romana. We moeten passie hebben, broeders en zusters. Papa, hier mensaje. Om een boodschap te gaan brengen. Jun hende den bocas, kom eens ten mensaje. Iemand in je huis die de boodschap moet horen. Jun hende dembo besindario. In je buurt. Dembo trabajo, romana. Op je werk. Hay alguien que necesita escuchar ese mensaje de esperanza y Dios te puso a ti ahí para compartir ese mensaje. God heeft u daar geplaatst. Hablando español el holandés brua tur Dios se pone abo para salvanan. God heeft u daar geplaatst om ze te redden. Paso orbo papia. Wanneer je spreekt. No te importa como holandés tamalo. Maakt niet uit of je Nederlands niet goed is. Espíritu de Dios lo convencerán. De geest van God zal ze overtuigen. Dios te llamó para hacer un trabajo pe. God heeft je geroepen om een werk. Lanta, sta op. Sirvi Dios. Dien God. Kuturlo qual tindembo. Met alles wat in je is. Cada un di nos, Dios se llama nos. Elk een van ons is geroepen door God. Ik ga naar alma nam pa Cristo. En zielen te winnen voor Christus. Pero nos tinku bin cerca je. Maar we moeten bij hem komen. I bebe die awa. En van het water drinken. Sirvi e cu temor. Dienen met vrezen. Van een proverbio nan capitulo 2. Laten we in Spreuken hoofdstuk 2 gaan. Versículo 1. Vers 1. Proverbio capítulo 2 versículo 1. Inang eta papa di temor di Señor. Eta bisa miyu si bo keri si bimi palabra nang e mi mandamento nan dembo hasi bo orea atento na sabiduría. Inclinabo corazón
na comprendimento. Pasobas si bos klama pa discernimento, hal sa bobos pa comprendimento. Si bobos kele, manera plata, rondie, manera tesoro escondi, e ora ei, lobo discerni e temor di Señor, e descubri e conocimento di Dios. Mitalese pabo na papiamento atrobe. Então, esse é o papiamento para a trobe. Eu, se botou uma minha palavra na hasi dibo, guarda meu mandamento na minha mente, se bo abre bo orelha para sabedoria e bo mente para conhecimento, se em verdade bo llora para compreensão e grita para ganhar conhecimento, se bo busque maneira de atrás de placa botar, of maneira da corre, bota corre atrás de tesouro escondi, e ora ei, lobo compreende que significa tem respeito de Senhor. E ora ei, lobo descobri que significa sinha conhecer Deus. Que men, que conos tem quase? Dus wat moeten wij doen? Corre so atrás. Achter hem aanrennen. Jorape. Uitroepen. Busque. Hem zoeken. E no mes está off-off. Het moet niet off-off zijn. Mi bida no ta off-off. Mijn leven is niet off-off. Mi bida ta esaki. Het is dit. Of nada. Of niets. Sea mi ta biba pa Dios. Of ik leef voor God. Of mi omi muri. Of beter sterf ik dan. En tot Dios te buscando hombre y mujer en asine. En de Heere God zoekt zulk man en vrouw. Goed decision en firme. Die standvastige beslissingen nemen. Dios no me esté un sopi slap. God lali lali. Heeft geen slappe soep nodig. Dios no me esté un stopi sin nada de je. Hij heeft geen soep nodig waar niks in zit. Me esté un costerki. Hij heeft een sterk nodig. Fuerte. Stevig. Ora in de bebe dibo. En wanneer mensen van je drinken. Mensen bissen wow. Moeten ze wow zeggen. Pas over Bijbel die. Want de Bijbel zegt. Ora bo bebe feitje. Als je van hem drinkt. Voor die boppa ding. Vanuit jouw binnenste. Brota. Awa nan kuta duna bida. Zal levend water ke overstromen. Ke brota hinde na mensen ja bida. Dus wanneer het water overstroomt krijgen deze mensen da leven. Dat kon serio los te pape di Jerumana. We hebben het over iets serieus. Hinde nan ta mata nan kurpa riva paisa ki turdia. Er zijn mensen die dagelijks zelf hinde nan ta bula di landi train. Plegen in dit land. Nan ta bula via edificio. Uit gebouwen springen. Hinde nan ta deprimide nan kas. Mensen zijn gedeprimeerd in hun huis. Nan dat ni habri nan mentani kambermas. Ze doen niet eens hun ramen meer open. Maso nan ot esperanza. Omdat ze geen hoop meer Nanti hebben. Plaka. Ze hebben geld. Nanti kaartje dokter. Ze hebben een dokterskaart. Nanti mio beneficio nan. Ze hebben de beste voorzieningen. Maar non falta Cristo. Maar ze missen Christus. Non falta bebe je awa. Ze missen het drinken van het water. Anto de mi bebe la kuta abo ti awa. Ora ende bimbokas, non dobbiamo essere redu mas riba pastor. Als mensen bij jou thuis komen, gaan ze niet meer roddelen over de voorganger. Ora ende bimbokas, non dobbiamo tende mensaje di evangelio. Als ze bij jou thuis komen, horen ze de boodschap van de evangelie. Tende amor di Dios. Iedereen die bij jou thuis komt, hoort de liefde van de liefde. Antes ende tabelbo patende news, out news, redashi. Vroeger belden ze om geroddeld te horen. Nanta bel, bosaki mi da papi, bosak bom bom ki mi da papi. Je weet precies waar ik het over heb. Judi Curaçao mi tambe. Ik ben ook een Curaçaonaar. Batende ki a pasa ku talende na salinha. Mike me wami da biba na Holanda. Ki te interessa mi ki da pasa ku ende na salinha. Het interesseert me niet wat er in de salinha gebeurd is. Batende ki a pasa ku talital pasto. Omdat er met die en die voorganger is gebeurd. Anto abo ki bota contestar. En wat antwoord jij nu? No, mintsai nada. Nee, ik weet van niets. Botasi mane bon ketende, wa mane? Het doet alsof je het niet weer horen. Si bono ketende, bota bisi ruman. Als je niet wil horen, zeg mi je. No tende. Ik heb het niet gehoord. Mi no ketende tampoco. En ik wil het ook niet pero horen. Mi po contabo un bon notizia. Maar ik kan je wel wat goed nieuws vertellen. Den mi brota bon nobo. Want in mij. Den mi brota awa di bida. Stroomt den mi brota algo que te bij doen abo bida. In mij stroomt iets dat je leeft. Zodat je het geroddel aflaat.